En zo zocht het nieuwe kooikerhuisje eruit. Altijd er komt, want Steers Bosbeheer is je vaar volslijn afhankelijk van bijdragen uit de mienskip. Om diezelfde mienskip hier een plakje te aan. Nou, we hebben nu keten. Nou ja, keten horen niet echt in een eendenkooi thuis. Daar hoort echt een kooikerhuisje thuis. En je wilt toch de cultuurhistorie overbrengen. En ja, de scholen ontvangen en de vrijwilligers ook weer een droog onderkomen geven. In het veld om de Einekooi heen zit ik een nagelibben, likos disse ree. En als hier een kooikerhuisje komt, dan is dit het plak. Nou, hier achter mij ligt de oude bebouwing. Daar mogen we niet bovenop bouwen. Dus doen we het er direct naast, toch bij de oude bebouwing. En ja, dit is wel een heel mooi plekje, dicht bij het Makhok. Dus dit wordt hem. Maar daar is nog wel het hier toch voor nodig. €20.000 om krek te wijzen. Maar materiaal in natura maai ik.